Op een ei uit een grieze vraat, een lietse vraat, mist, damp waar. Uit een toch eens wat fine stoorijn, dan slacht het weer eens een wat wie het aan. Het jet er al je bij in deze tijd van het hier. En dat op deze skrikkeldag. Morgen begint de meteorologische maaitijd, de lente, nevens de waarkunde. Nou, het waar past er wel wat bij, denk ik. Joen en vannacht. Nog altijd een waskoging van mist of dichte mist. En een temperatuur zomaar bij de 6 graden in, misschien zon plakken. En op de eiland misschien wel een graadje leger. Dat had dan te krijgen met het koude wetter. En vierders, die mistkansen natuurlijk. En de wind, nou, wat meer uit het zuidwesten en het westen waai. En die is zwak of matig. Morgen, ik begin met een waskoging van mist. Die had vooral voor in de maandtijd, misschien wel dichte mist. Die had ik van vannacht natuurlijk. En dan, de zinnen er even terug, dat zoe slagje matten. En dat ken ik al hier. En dus heb ik die zin ik even steen. En dus komen we op temperatuur nu tussen de 9 en de 12 graden. Maar we moeten net denken dat de hele dag die zin er terug is. Nee, dat is tijdelijk. Want let er in de middag, in de joentijd en in de nacht alweer die mist en dichte mist. En ja, de wind, nou ja, die bloeit westelijk, ont zuidwest, ont west-noordwest. En die zal zwak of matig wezen. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Hoe de temperaturen kunnen kwad wezen, 8 of 9 graden. En het waartype uiteindelijk ziek. Want zowel op vrijdag, sneeuw als snijn komt die zinnen er net of nauwelijks aan te pas. Ik in het van meest bewolkt waar, soms nog mist op vrijdag onderhouden. En letter op snijn een beetje rein. En de wind die gaat wel wat meer om. Die gaat naar het oosten, naar het zuidoosten. Blijft matig, op snijn nog vrij krachtig. En hoe het begint te mikken wordt, kouder. Misschien wel wat sneeuw en een graad frost in de nacht. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.